De laatste keer dat de Flyers de beker omheen houden mochten is alweer 14 jaar geleden. In 2002 zorgde Hans Kroon met een goal in de extra tijd voor de winst op Tilburg. Dit jaar treffen de Flyers in de hele finale Nijmegen. Uit wordt nip won via penalty shots en dus is winst in eigen huis nog genoeg voor een finale plak. Nij in de selectie is Geert Bruinsma. De 20-jarige venster zorgt voor de 1-0 voorsprong. Bruinsma is een voorbeeld van de nieuwe competitieopzet. Maar minder boetelanders en meer eigen jeugd. Nijmegen moet winnen om kans te houden op die finale. Maar een man meer scoort Nick de Jong de 1-1. Het gaat om 2 keer winst in de hele finale. En in de tweede periode jouwt de ploeg van Mike Nees een gas. Binnen 2 minuten scoort Harry Matteson de 2-1. En waar is Geert Bruinsma belangrijk? Hij jouwt achter de goal de perfecte paas om Matteson. En wordt daarna keerzend de man van de wedstrijd. 5 minuten later maakt de Flyers haar favoriete rol heel alweer. Met de mooiste goal van de wedstrijd telt Harry Matteson de eindstand naar 3-1. De Flyers schakelen in Nijmegen uit en treffen al op 30 januari geleen in de bekerfinale in Eindhoven. Na 14 jaar kunnen de Flyers eindelijk weer eens een haardprijs pakken. We hebben dit hier een hele grote kans. En het is het hopen dat we hem natuurlijk pakken. En daar zal ik zeker met het hele team het voor vechten om die te pakken. Ja, de kans dat je wint is natuurlijk wel echt aanzienlijk groter. Geleen hebben we al een keer van gewonnen. Daarnaast is het voor heel veel jongens al een derde finale. Voor sommigen zelfs meer. Dus de kans is gewoon groot dat je die gewoon gaat pakken.